Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van een bluegrass band, Postmodern Clarity. Kom ik gewoon uit Friesland bij je. Boas Rollenvink zijn verhaal. En we hebben nog een optreden van Mandy Smit. Lightning not too far away, waiting for the thunder to lighten up my room. Stay up until sunrise and stare into the gloom. I'm waiting for the rainfall to fertilize my soul. It's dirt into green again. Oh God, I cannot know. You take away the cities as rain falls on the field. Nothing short of lightning, that's what a storm can use. I can smell it in the air. Clouds have gathered, bugs are flying away in despair. I can hear it from afar, striking down onto the ground while playing my guitar. Clouds that I can finally see. I'm waiting for the day to show what I can do. Praying in the night when thunder comes from you. I'm waiting as the storm comes to inject my mind. Makes my water clear again, but it rains all the time. You've taken all my pleasures, you brought me only pain. I'm down on my knees again, you've made me want to stay. Geweldig talenteerde jonge muzikanten en dan de bluegrass oppakken. Dat vind ik wel opmerkelijk, ja. Goed, ze halen eigenlijk toch het hele loon spelen. Ze komen hier uit Friesland bij en ze gaan tussen al een mooie EP maken. Dus ja, straks het verhaal ervan en nog meer live muziek in deze aflevering van Noorderwien. Eerst maar even naar jong talent. Jij krijgt ze nog als een tip. In dit geval een jongeres hier uit Friesland bij. Haar mem schreeuwt de nummers. Ze produceert voor een deel ook nog de eigen muziek. En ik had namelijk oer Mandy Smit. Straks het verhaal, maar nou live in Noorderwien. I saw the look up on your face, an image I never can erase. All the memories, are they burned? Still waiting here for your return. Time passes, the hours going by. Said goodbye, and I still can't believe it. Why did I all deserve this? And
please just come on home. You had the best of everything. Now I wonder who I was chasing. And turn into someone I don't know. He said embrace the change and let me go. Like a movie and I don't know which part you play. What should I have done to make you stay? And I still can't believe it. How did I all deserve this? And I still try to see it. The demons, I can beat them. And I'm lost on my own. Standing in the rain, all alone. Please just come on home. Please just come on home. And I'm here on my own, standing in the rain, all alone. Please just come on home. Mandy Smits, jong talent. Ja, we jou ze graag een podium. Zeker in deze oorleving van Noorderwind. Straks het verhaal nog, en dat ze nog een live noemer. Eerst maar even naar het verhaal van Boas Roelevink. Ja, die kwam toch op zijn 16e binnen hier bij de Noorderwind studio. Dat is een periode verder. Topsong bij Radio 2. Over sterrentocht docht hij, maar inmiddels ook wel internationale ervaring. Had een geweldige band om hem heen. En serieus dwaande mij een nieuw album. Reden genoeg om eens even met hem het jaar 2024 waarom te blikken en vooruit te zien op 2026. Dit is Boas. Blue were my mornings when I'll be up to 4 a.m. Ja, het was een jaar van ontwikkeling, een jaar van schrijven. Een jaar waar mijn album stapje voor stapje bij elkaar is gekomen. En een jaar voorbereiding op 2026. Wat moet 2026 een fantastisch jaar en een over de topjaar worden? Ja, dat zijn wel de plannen. En dat is wel waar ik voor ga. Het moet natuurlijk wel iets worden waar we gewoon trots op kunnen zijn. En 2025 was mooi, maar 2026 gaat het zeker overtreffen. Noem eens een paar hoogtepunten voor 2025. 2025, nou, ik heb het voorprogramma van Amos Lee gestaan. Stone Cold Sober kwam uit, een single toen. En we hebben gewoon te gekke leuke shows gedaan. Dus 2025 was wel een heel leuk jaar. Ik ben naar Berlijn geweest om een gedeelte van mijn plaat op te nemen. Dus veel gave dingen, maar 2026 komen ook mooie dingen aan. Vertel eens, wat ga je doen? Nou, ik ga op clubtour begin dit jaar, maart en april. Ik doe de Elfstedentocht, nieuwe muziek. We gaan festivals spelen. Ja, gewoon veel spelen en nieuwe muziek. Dat is eigenlijk waar ik voor leef en dat is waar ik het voor doe. En dat komt dit jaar in overvloed. Nog steeds met een label en een agency en een management. Zijn niet al die dingen onveranderd? Alles is alleen maar sterker geworden. Ik heb nu Warner, ik heb Mojo nog als boeker en ik heb een nieuwe manager, Remco. En die, ze hebben er allemaal zin in. Nieuw team, vers team. En we gaan een mooi jaar van maken, samen met elkaar. Je bent nog zo hartstikke jong, maar toch een hele wereld om je heen. Met allemaal mensen die zich druk maken om jou. Hoeveel druk geeft dat? Of heb je daar niet zoveel last van? Nou ja, natuurlijk. Je hebt verantwoordelijkheid. En soms bedenk ik nog wel van andere mensen die moeten ook eten van de opbrengst die jij brengt. Dus ja, dat kan wel een bepaalde druk geven. Maar dan moet je gewoon focussen op de dingen die er te doen. En waar jij energie van krijgt. Dat gewoon lekker spelen en lekker muziek maken. Maar komt er uit die industrie veel druk ook zakelijk gezien? Of zeggen ze gewoon, nou je bent nog lerende? Ja, nou, ze geven me niet extreem veel druk hoor. Het is wel natuurlijk vanuit jezelf. Vanuit mezelf wil ik ook gewoon de volle potentie eruit halen. Maar ja, ze zijn wel heel... ze snappen wel, ik ben heel jong. En ze geven me echt de kans daarvoor.
Wat is in dat opzicht jouw droom? Echt definitief doorbreken of zo? Of in een bepaald circuit terechtkomen nog? Of wil je internationaal? Hoe heb je dat in je hoofd te zitten? Nou, het liefst speel ik gewoon over de hele wereld. Ik ben tenslotte opgegroeid in het buitenland en ik maak ook Engelstalige muziek. Dus dat zou ook wel dat zou mogelijk moeten zijn. Maar voor nu is het eerste stap een gevestigde naam worden in de Nederlandse muziekindustrie. En vooral bekend staan als die Friese vrijbuiter die de mooie countryliedjes de wereld in brengt. Clubtour. Niet met de hele band, maar je gaat het even anders doen, geloof ik, hè? Ja, ik ga solo. Ik ben nog aan het kijken wat de mogelijkheden zijn. Misschien neem ik nog mensen mee die de achtergrondzang doen. Maar ja, een onderdeel van mijn nieuwe plaat is dat we met een soort koor werken. Dus ik vind meer stemmen gewoon belangrijk. En ik dacht, ik wil wat anders doen. Niet met een band of met nog iemand op gitaar erbij. Gewoon echt me en my gitaar. Maar ik vind de meer stemmigheid nog wel belangrijk. Dus ik denk dat dat wel leuk is om in terug te brengen in die tour. Ja, wat voor clubs ga je doen? We gaan naar de Iduna in Drachten. Daar gaan we doen een show. We gaan naar Breda, Mes Breda. Het zijn niet de grote zalen, maar het zijn wel de perfecte zalen voor een solo tour. Max 150 ongeveer. Dus daar, ik denk dat het heel intiem gaat zijn. Ja, hoe is jouw fanbase buiten de provincie inmiddels? Je hebt best wel wat airplay gehad. Maar goed, nog geen nummer 1 hit op Spotify. Dus ja, het is natuurlijk nog wat zoeken naar je publiek. Hoe ver is dat? Heb je daar een idee bij? Nou, verbazingwekkend. Ik heb wel eens maanden gehad dat ik gewoon wekelijks aan het spelen was in Limburg. En dan niet in Friesland. En dan zitten wel gewoon fans. En ik merk steeds meer dat er door het hele land mensen zijn die gewoon naam Boas kennen. En die het ook gewoon luisteren. En dat zie je ook nu bijvoorbeeld. Hij wordt nu mijn nieuwe single Catch a Rainbow wordt ook gedraaid op Radio 2. En ik krijg gewoon reacties van mensen die ik gewoon niet ken. En die ergens achter Maastricht wonen. En die mij een bericht gestuurd van Boas, ja wat te gek. Ik volg je al jaren. Ja, dus je ziet het niet, maar ze zijn er wel vaak. I'll make sure to catch a rainbow. Make sure to catch a rainbow when she comes around. I don't like to be alone, 'cause since the day you've gone, the days don't feel the same. And now you out of my life, and I am up all night. Yeah, I can't get you off my mind. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song lets me know it's true, baby. These words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song for you. Yeah. When I let the radio play, I hear Marvin Gaye. I just wanna get it on, baby. And when I sing along to some Otis Redding song, I feel the pain of my heart now, yeah. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song lets me know it's true, baby. These words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song for you. I just had to write this song, 'cause I love you, baby. Yeah, I love it, feels so strong. Oh, I love you, baby. And I hope you sing our song now all night long, all night long. 'Cause every love song lets me think of you. 'Cause every love song, it lets me know it's true. Oh yeah, these words have a meaning, and I know now what to do. That's why I wrote this love song. Look what I made for you. That's why I wrote this love song for you.
Boas Roelevinkel. Te horen die namen. Het gaat hartstikke goed met landelijk, met de band op paard. Nou goed, dat verhaal hebben mij kregen. En we houden hem zeker in de gaten. Wat mooi verhaal is van Boas. Hij was 16, toen kwam hij hier voor het eerst in de Noorderwind studio te lonen. En dan ben we een periode verder. En net dankzij u zeggen dat hij allemaal zelf. Maar toch wel mooi om zo'n jong te volgen. Dan werk ik altijd met de finalisten van Sjong. Ja, dan ben ik voor jonge meisjes. Die krijgen natuurlijk heel wat voor de kiezen. En dan komt er een avontuur op hun oor. En zo nou, dan win je dat. En dat is het verhaal eigenlijk van Max Bosma. Die zit je in IJsmee. Vriend hier, won die Sjong. Max, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Wie er trouwens een grote verrassing voor jij? Nou, ik hoorde van meerdere mensen dat het niet een hele grote verrassing was. Maar voor mezelf was het een grote verrassing, ja. Ja, want gisteren het nummer spelen, zit hier achter de vleugel. Hoe fanatiek wierst of best intussen met die muziek worden? Nou, ongeveer nog wel een beetje hetzelfde. Een beetje voor mezelf een beetje spelen. Hier en daar voor familie een beetje spelen. En dan soms kom je hier op de radio en dan is dat ook wel weer even een ervaring. Ja. Had dat win van Jong verder nog wat mij die doen? Bestrok je met het componeren van nummers, big leagues? Of dorst er net zo vol mee om? Want ik denk dat het druk als met squallen en dat soort dingen. Nou, school is inderdaad wel een dingetje inderdaad. Maar daar vanaf, ja, ik ben nog steeds... ik schrijf mijn eigen liedjes de afgelopen tijd. En dat is... ja, ik heb er inmiddels een stuk of 3 klaar. Die staan in de wachtrij. Ja, want was er mij? Was ze opnemen of was live optreden? Nou, opnemen, live optreden. Live optreden is wel een beetje spannend nog. Maar opnemen is sowieso wel een idee voor mij dat ik nog wel wil gaan doen. Fries, Nederlands, wat dorst dan? Want mij Jong had deels in het Fries en deels in het Nederlands. Weer een mooie combi trouwens. Bloest dat dwaan of had een keuze maken? Nou, Fries eigenlijk niet meer zo heel veel. Want... Ja, je praat het net van hoe het uit, hè? Ja, precies. Ik ben wel een geboren Fries, maar ik spreek geen Fries. Heel slecht. Maar... Nee, joh, nou, je hebt er gewoon bijna internet. Maar, nee, maar ja, goed, om die creativiteit kwijt te kennen, had je vaak wel een taal nodig die dichtbij die leidt, denk ik. Hè? Ja, nou, Nederlands en Engels eigenlijk allebei wel best veel. En ik ben hier en daar ook wel aan het experimenteren met talen die ik op school krijg. Dus Duits en Spaans. En, ja. Maak er een mooie mengelmoes van. Ja. Maar worden nog steeds met muziek bezig. Leuk dat het wonhasten. Dat weer dus een mooie opstapje voor jou. Dat was zeker een aftrap voor mij, ja, om door te gaan. Nou, dan komt maar eens weg. Zeker dat die noemers helemaal clear binnen. Hij geeft dat nummer wat hij mee won had van Jong. Ik live hier in de studio doen. Max, live in Noorwegen. De held van een stad rent soms op zijn sokken. De lul van een stad maakt het net altijd die brokken. Het is lastig voldaan aan een titel als held van een stad. Hij had 0 energie om zijn vinger te wijzen. Nee, net meer de jongste. Zijn hier hield hij het griezer. De held van een stad, nou de held dat het even hoorn. Bij een barfaan die lekker haar komt en haar nummers draait. De held is er heel even mooi uitnaait. Even zitten op een kruk van een lul van een stad. En de lul van de stad, die ziet de held op zijn plekje. Zijn meer en zijn peukenman, dat is zijn stekkie. Maar hij ziet ook de held, zijn verdrietige bekkie en zwijgt. En de held zei loert op, wat mat ik nou man. Want Elsen die in die tinten toch zwer wat oors. Van waar ben ik dan? Te bepalen wat wil en het kin. En zo zitten ze daar, even je niet in verwietend. Held en een lul, oh sa broerlijk zwaaiend. Maar je griens op een smoel, want die barfaam ze draaide maar terug. En zwarge daar hij je moon weer voor.
En samen waren ze vreun, ze had 40 jaar. Te jaren biljarten, en beide haast geen hier om een skate wat laken. En de wierheid vertelt aan elkaar. En de dag van morgen kwam veel te snel dichterbij, bril op de neus. Zo zaten ze, zij aan zij, en ouderdom kroop. En ziekte, peufsteunen, jankzeik. Luister, ho, maar ze wilden beide gelijk. En zelfs op het sterrenbed nog even een flinke bout. Dan leidt ze het erin, hadden een nieuwe gezellig bouwd. Hey lul, zei de held, we hier het mooi voor elkaar. Begraaf me mooi dan maar daar. En daar stond de lul, het graf was verlaten, veel vrienden gehad. En niks nagelaten, en de regen sloeg zacht op het modderige pad. En hij neuriede zachtjes het lied van de barmeid. Herinnerde zich die belangrijke strijd om de kus van die meid. Nou, die had hij gehad. En nou won er alweer van een held, wie het had hij tocht. Maar een die nog volle meer pine dan er tocht hier. En hij zei, ik mis die mijn vreun, vaarwel en rest zelfs. Ja, dan kom je zomaar van Sjong hier in de Noorderwind-studio te lonen. En ja, ik hoop dat hij nog heel veel komt. Max, tof om hem te hebben. Zei ik, als deze band, je mag alleen wat van hun jongen. De Postmodern Clarity. Sure, en daar heb ik nog een heel mooi cd'tje. Gaan ze uitgebracht. Jongens, die mij Bluegrass. Ja, ik denk dat het wat breder onder haal ging. Daar word ik wel heel blij van. Stel jezelf eerst even voor. Frank. Edwin. Ik ben Jeffrey. Robin. Even, hoe ben je bij elkaar gekomen met het idee om bluegrass muziek te maken? Ja, dat is wel een grappig verhaal. We zitten meisje van jou op het conservatorium in Zwolle. En Edwin die kocht op een dag een banjo. En ik hier toevallig nog wat liedjes kreun. En toen dacht ik, een keer proberen. En toen we eigenlijk al een beetje begon. Ik speelde toen nog gitaar, maar Frank en volle met de gitaar speelde ik. Dus toen dacht ik, dan maak ik maar mandoline spelen, dat is dit ding. Prachtig instrument trouwens. Instrument. Ik ben heel blij bij dat ik nou mandoline mee speel. Ja. Maar zo is het een beetje begonnen eigenlijk. En nu ben we 2 jaar verder en hebben we een cd uitgebracht. En, ja. Ja, want, nou ja, doe spelen gitaar. Ik wil in een orenband, hè? Ja, ik had natuurlijk wel een paar keer eerder het Noorderwind. Is dat wat bedoeld? Ja. Mijn metalband zelfs. Ja, dat is wel even wat oors natuurlijk. En toen zag u het licht ineens? Ja, nou, dat doe je dan zien hier. Dan denk je van, nou, ik wil maar eens een keer wat oors proberen. En wat minder distortion. En er zit nog ook veel minder speelmeid te tillen. Ja, dat scheelt, hè? Dat scheelt ontzettend, ja. Is het technisch echt heel oors? Nou, valt eigenlijk wel tijd. Het is allebei heel hut en snel. Dus dat op zich ligt het eigenlijk best wel op elkaar, metal bluegrass. Alleen, ja, mijn metal has natuurlijk een hele batterij apparatuur bij. Je mag alleen maar mijn gitaar doen. Dus dat maakt het toch wel iets moeilijker, vind ik. Maar ja. Nou ja, en qua opstelling, hè, dat lijkt me best ingewikkeld. Je bent net helemaal, maar we hebben ze nog wel versterkt, de instrument, maar met je fjouwen wel om hier een microfoon heen. Ja, maar het moest heel goed op elkaar letten, hè? Ja, dat is een beetje de klassieke bluegrass manier om mensen allemaal in je microfoon heen te zetten. En dan wordt ik een soort dans om die microfoon heen qua hoe we de volume kunnen regelen eigenlijk. Kunnen we zelf aan door middel van beweging. Dat is wel heel te gek. Ja. Hoe kom je hem noemen? Hoe zit dat? Hoe werkt het bij hem? Jeffrey schrijft ze. En dan komen we samen met de repetitie. En dan gaan we alles muzikaal een beetje aankleden. En kijken van, wat werkt wel, wat werkt niet. En op die manier komen deze nummers tot stand. En binnen die ideeën al heel erg bluegrass? Of maak je met helemaal naar de bluegrass nog bewerkje als het ware? Ja, vaak zit er al wel een idee achter. Dus dan heeft Jeffrey al wel een bepaalde mandolinepartij. Of Frank komt met een gitaarpartij aanzetten. Of ik met een banjopartij. Of Robin met een nummer, met een tekst. En dan vormen we het wel gaandeweg zo naar het bluegrass idioom, zeg maar. Wanneer begon de leefde van de bluegrass?
Nou, bij mij... Sommigen worden ermee geboren, sommigen herinneren er het zien aan. Hè? Nou, ik ben er echt helemaal niet mee opgegroeid. Ik kom echt uit klassieke rock en toen hip-hop. En toen ging ik dus jazz studeren op het conservatorium. En toen kocht Edwin die banjo. En daar is het begonnen, de liefde voor bluegrass. Want ik wist helemaal niet wat het was. En tenminste, ik had er wel eens van gehoord en dat was het. Ja. Doe ik dan Spotify op of YouTube om de grote naam en oren eens even te beharken. Zo van, hey, hoe zit dat in elkaar? Technisch, jongen, akkoorden en dat soort dingen. Ja, nou, we zijn naar een concert gegaan van Billy Strings, een Amerikaan. En die is nu heel populair in de bluegrass-wereld. En daar zijn we heen gegaan in Amsterdam in de Melkweg. Ja. En toen waren we van, wow, dit is gaaf. Dit willen wij echt! Precies dat, ja. Ja, echt moshpits bij het countryband en zo. Toen dachten we van, wat is dit, joh? Dat is wel rock'n'roll, hè? Ja, precies. Dat vonden we heel vet toen, ja. Dus daar is het begonnen eigenlijk. Ja. Nou, je hebt ook al wat optredens die in zaal, voorprogramma's. Dus wat dat betreft gaat het hartstikke goed. Maar ja, wat binnen aanbiedt? Welke kant bloei je in de bluegrass, denk je? Ja, 100% wel. We willen wel echt die bluegrass naar een beetje mainstream brengen. Dus we willen echt jongere mensen, ik vooral, mijn bluegrass te leren kennen. Ja, want jij zelfs wel wat soort balladachtige uitvieringsvernoemers. Ja. Dat denk ik, dit is net puur alleen meer de klassieke bluegrass, hè? Nee, maar we halen een hele oren achtergrond. En we halen die conservatorium, dus we halen best wel volle ideeën, verschillende ideeën die net per se uit bluegrass komen, die we kennen meenemen. Ja, want ik lees zelfs iets van Nick Drake. Nou, dan heb je het wel over iets anders. Dat is wel een hele andere wereld, ja. Maar dat probeer je toch op een creatieve manier wat in de muziek te krijgen. Dat gevoel dan meer. Ja, zeker. En voor ons is bluegrass, of in ieder geval voor mij, is bluegrass eigenlijk vooral de instrumenten die het maken. Ja. Dus de noemers kan best wel pop-invloeden hebben, kan rock-invloeden hebben. Maar dat gaat vooral om de instrumenten. Ja. Protestant, het is wat oude meisjesmuziek, maar dat denk ik net. Het leeft wel weer, hè? Ja, nou ja, wat Jeff eigenlijk eerder al zei, wij zitten een beetje als onze missie om te proberen om deze muziek wat meer te promoten onder het jonge publiek, omdat wij vinden dat het dat verzinnen. Maar country en dat soort dingen beginnen ook wel wat meer te leven onder de jeugd. En ik had het idee dat bluegrass daar ook wel in meegaat. Zeker, naar country in ieder geval sowieso. Natuurlijk met Post Malone en Beyoncé inderdaad, die dan weer country-achtige plaat meisje die het heel goed doen. Dus dat is op zich heel mooi om te zien. En bluegrass inderdaad, en Robin zei Billy Strings is een hele goede naam en die ik kon in Europa gewoon best wel goede sound, gewoon uitverkeerd. Dus op zich, het komt wel weer steeds meer waarom. En we hopen dat we het een beetje mee heeft te kennen. Dat is wel heel fijn. Nou, ik vind dat Beyoncé haar volgende album maar gewoon een bluegrass album. Ja, nou inderdaad, vind ik. Ja, toch? Ja, ik zie mooi bellen. Of Harry Styles of zo. Ja, wel net. Zo'n pop-icoon en die zei, nee, ik ga lekker een bluegrass plaat. Ja, wel net, succes. Ja, doe het. Ja. Bel eens dan, alsjeblieft. Zit je nou nog een Prodinore band of is dit gewoon de band waar je de komende tijd maar scoren willen? Ik doe nog wel wat andere projecten, maar dit is nog momenteel wel het project wat het meeste rent op dit moment. Dus waar ik wel het meeste tijd insteken, ja. Leuk man. Tof hier naar binnen, mooi. CD's die nog te verkrijgen of net? Zeker. Ja, kan je bij u kijken, kan je u meedoen. Heb je een site of social media? We hadden een site postmonoclede.nl, we hadden geen webshop, maar dan kan je hem wel bij u bestellen via de mail of ja. En natuurlijk pro de spelen. Bij de shows natuurlijk. Ja. Wat ben je plan voor dit hier? Heel veel spelen. We krijgen die EP-opdracht en dan willen we gewoon zo vol mogelijk festivals en dat soort dingen mee doen. Ja. Je bent echt festivalbandje, nou goed. En een typische Noorderwien-band, want je bent fantastische muzikant. En ik ben blij dat ze er binnen. Nogmaals, CD, EP, album, kist het beide wel neermelden. Er zo'n prachtige noemers op van Postmodern Clarity. Mooie naam eigenlijk trouwens. Zie het even op internet en bestel die CD even. Of boek ze gewoon voor een leuk festival. Ja, die had hoor. Want we gaan eigenlijk veel te weinig op de race in Friesland. Ja. Dus we willen eigenlijk veel meer in Friesland spelen. Want dat is natuurlijk een hartstikke mooie provincie. En, ik ben voor. Ja. Boeken die Arnold. Ja! Nou ja, dus zal ik nog even zien waarom. Live in Noorderwien. I looked up to the stars, dreaming of people that live so far. With both feet on the ground and a heart full of fire, it gave me strength to aim and aspire. Utopia of mountains, of rivers so wide, of trouble they face with nowhere to hide, but they stood
write stories of love and loss, finding my way no matter the cost. But they showed me the path, though I'd stumble through time. They were my heroes, heroes of mine. But time keeps on turning, new songs will arise. The old and the young meet while melodies fly. The torch keeps on burning. There were heroes of mine. But time keeps on turning. New songs will arise. The old and the young meet where melodies fly. The torch keeps on burning. There were heroes of mine. Heroes of mine. Heroes of mine. Oh, heroes of mine. Oh, heroes of mine. Heroes of mine. Oh, heroes of mine. Heroes of mine. Oh, heroes of mine. Heroes of mine. Ja, leuk hoe de nieuwe generatie de bluegrass weer wat oppikt. Postmodern clarity en nog fantastische muzikanten. Samen even in deze aflevering van Noorderwind Live. Daar wil ik graag het podium bieden om jonge talenten. Gewoon, geef maar steen, doe die ding. Nou, du hast ons begin van het programma misschien haar al even zien. Mandy zit hier naast me. Daar is nog een nummer aan. En ik ben blij dat ze er is. Ja, dat is hier. Ik had nog een tip. En goh, is het leuk om Mandy even een podium te gaan. En natuurlijk, welkom Mandy. Wie is Mandy Smith? Ik? Stel je eens voor. Ik ben Mandy Smith, ik ben 19 jaar, ik woon in Friesland met mijn moeder samen en die schrijft mijn muziek en ik zing dat. Oké, maar jullie componeren het zelf? Ja, klopt. Ja, mijn moeder schrijft het, dan wordt het geproduceerd bij Flex Records, bij Michel Wijninga en dan maak ik het af. Ja. Hoe lang al? 4 jaar nu, inmiddels. Ja, al heel lang. En nu 5 nummers en de 6e komt eraan. Dus ja. Ja, nou, ik vind het mooi, dat is de best. Maar het toch even weten. Want Mem had dan een nummer helemaal clear en dan gist u ermee aan de haal? Of bemoeist hij er direct nog mee? Nou, het allereerste nummer dat ooit is geschreven, dat had mijn moeder al klaar. En toen wilde ze iemand heel graag ervoor, maar ze konden niemand vinden. En toen was ik van, nou, ik wil het wel een keer proberen. Ja. En toen was Michel dus van, wie is dit? En waarom hebben we haar niet? En toen was mijn moeder van, dit is mijn dochter. En zo is het eigenlijk balletje gaan rollen. En in het begin was het nog heel erg van, nou, mama heeft muziek. En dat heeft ze al klaar, dus dat spelen we. En nu is het steeds meer dat we samenwerken van waar wil ik over zingen en waar wil ik dat de tekst over gaat. En dus nu is het steeds meer een eigen dingetje van ons samen, zeg maar. Wauw. Ja, want leeft iets, ik heb net hoe praten, maar best, sommige jonge mensen vinden het wel lekker om zich een beetje oud te zetten en hoe de ouders. Maar dat hast u dus helemaal net. Nee, in dit opzicht niet. Nee, ik had uiteindelijk wel dat, ik woon nu op mezelf. Dus dat maakt het soms ook wel wat makkelijker dat je meer je eigen ding beleeft. En denk, ik wil hier wel over zingen. Dus dat helpt dan ook wel. Ja. Dank je toe de muziek, want hoe neem je hem dat op? Geef je hem dan de studio in? Of ben er producers die dat doen? Ja, we zitten dus bij Michel Wijninga bij Flex Records en dan gaan we daarheen. En dan hebben maar die maakt je helemaal de muziek, zeg maar? Ja, klopt inderdaad. Ja, en dan gaan we daar gewoon naar de studio en dan ga ik zingen. En dan zit hij het mooi in elkaar en dan wordt het dit. Ja. Jeetje, moest u altijd al zangeres worden? Of is dat echt door dit verhaal eigenlijk bekend? Wel voornamelijk door dit verhaal. Dus ik doe het al heel lang. En ik vind het ook heel leuk. Maar tussen de schuifdeuren zingen en dit, officieel, dat is het verschil in, hè? Ja, ik denk dat ik het voor nu nog wel gewoon lekker als hobbytje wel. Ik wil wel misschien wat meer optredens erbij gaan pakken. Want dat lijkt me wel heel erg leuk en wel goed voor de ontwikkeling. Ja. Maar ik ga in september ook gewoon beginnen met school. En dan wil ik wel een diploma hebben. En dan verder kijken van, wil ik het combineren? Wil ik volledig in de muziek gaan? Maar ik ben wel rustig aan bezig om wat
groter te worden. Liep je dat leuk? Een bestaan in de muziek? Of denk je, nou, ik hoor het als hobby? Het lijkt me wel vet, ja. Ja, maar ik weet niet of ik er echt groot mee wil worden. Voor nu vind ik het als hobbytje erbij leuk. Maar ik zou denk ik wel wat meer willen er nog mee. Het is nu nog heel klein, dus dan blijft het ook klein. Ik zou het wel wat groter willen. Door twee nummers. Ben dat officiële singles die ik op de streamingdiensten zien en die bijvoorbeeld naar de radiostations gaan? Ja, zeker. Dus echt volle bak. Ja. Dus deze kan je vinden verder op Spotify, YouTube staat hij ook op. En het wordt ook geplukt door Annerieke. Die zit bijvoorbeeld naar jullie toe. Ja, en die tipte mij. Nou, en wat ik al zei, we jou graag rond de talenten, zoals hij. Dus wat dat betreft, want ja, doe krijgt les dus. Ja. Dat is belangrijk, denk ik. Ja, vooral met het laatste. Techniek en dat soort dingen. Ja, dat is echt die ademsteun. Dat was af en toe nog wel een beetje tricky bij mij. Maar het gaat nu wel steeds beter. Ja. Ik ben benieuwd. Goed. Ja, ze is er. We gaan ze even zien, we krijgen ze nog een keer. Live in Noorderwien. Ik vind het een fantastisch talent. Goeie strot en goede attitude, om het zo maar zo te drukken. Mandy Smit, live in Noorderwien. Every time I look at you, I see someone I have never knew beside me. You were trying to hide me, oh. It took a while for I saw through. You pretended someone I have never knew beside me. You were trying to guide me, oh. And you lied and you lied and you lied all the time. But don't you ever tell me you are mine. I'm breaking free from your chains. Living with you was a big mistake. I'm better off without you. I'm better off without you. I'm breaking free from your arms. You took my soul with your charms. I'm better off without you. I'm better off without you. You don't bring me down. Complaining is what you would do. I saw someone I have never knew beside me. How could you ignore me? Oh, you have tried to rule my world. I was insecure and lost my soul beside you. Now I'm leaving without you. Oh, and you lied and you lied and you lied all the time. But I will never say that you are mine. I'm breaking free from your chains. Living with you was a big mistake. I'm better off without you. I'm better off without you. I'm breaking free from your arms. You took my soul with your charms. I'm better off without you. I'm better off without you. You don't bring me down. You don't bring me down. You don't bring me down. I'm breaking free from your chains. Living with you was a big mistake. I'm better off without you. I'm better off without you. I'm breaking free from your arms. You took my soul with your charms. I'm better off without you. I'm better off without you. You don't bring me down. Ja, mooi. Om zijn jong talent hier in de studio te treffen. Mandy Smit is haar naam. Bijzonder verhaal dus. Want ja, Mem schreeuwt de nummers. En vervolgens ga je ermee aan de haal op de goede manier dan. En ga je toch maar even staan op jonge leeftijd. Nou ja, we jouwen graag een podium aan dit soort jonge talenten. Als nog hier noemen te gaan. Ik zeg maar niet een ding. Dit wie haast Noorderwien. We zijn er alle werkdagen op de radio. Tussen zij ze zo aan horen. Natuurlijk internet. Wij zien anders op televisie. Snijdemoors de herhaling. En nog één keer graag hier omdenken van... Ja, geweldige band vind ik zelf. Postmodern Clarity. Dit wie Noorderwien. I have been waiting all these
wasted all my time. I drank until I couldn't breathe. Gonna come back, I'm coming back. I tried to find a way to make you disappear. You keep coming after me. When I get back, when I get back, I'll set your heart on fire, break the chains that kept you home. I'll shine a light on your soul, because I'm coming back. I'm coming back. We've got unfinished songs to play, harmonies that never die. I've been gone, but not for long. Now I'm standing by your side. Music calls, I hear the sound. It's putting me right back to you. I won't be held by the dark no more. We've got something left to do. I'll set your heart on fire, break the chains that kept you down. I'll shine a light on your soul, 'cause I'm coming back. I'm coming back. I'm coming back. Now I see that silver line that's drawn behind those clouds. I can wait to get on the road.